aan tafel, Rien Schoutstra, de nieuwe listlukker van het CDA Achterspelen. Goedemorgen. Goedemorgen. En dit weer hoe zeg je dit? De primeur. Haast de medespeech, wil ik haar zeggen op de radio. Maar, Ja, op RTV NOF. Ja, maar dan is het wel goed dat hij bij u zo in op een hechte wist. Een hele jonge listloeker. Maar dat is ook wel normaal bij het CDA. Is dat normaal? In Achterspelen. Nou, de vorige, waar wie dat? Jouke Spoelstra. Nou. Heb je echt een jong blomke? Ja. Dat is extra. Dus hij heeft zoveel jonge mensen binnen het CDA. Ja, we gaan een jongere tak hebben in het CDA. Net per se in Achterspelen, maar landelijk en provinciaal. En daar zitten al jongeren in, waar ik eigenlijk lid van ben. En daar zit heel veel energie in. En dus just ik aan was en het verhaal van het CDA resoneert weer. Dus we zullen eigenlijk de laatste tijd al je nieuwe leden, jongere leden, bij het CDA komen. En het mooie aan het CDA is, die jou echt de kans aan jongeren om echt politiek actief te wezen. De kweekvijver van politici. Ja. Maar hoe oud bist je? Ik ben 24. 24, och. Ja. Is het nog leuk? maar zit er nou in de Rie of niet? Nee, op dit moment, dat is heel gek. Ja. Of nou gek. Ja, een beetje wel. Ja, ik had 3 hier in de Rie zitten. En toen ben ik, hier een boetelonse stage. En toen had ik mijn plak oorjoen on oor. Ik dacht dat is echt wel mooi om een oor kleer te stomen voor het volgende rietslidschap. En ik denk dat we zoals CDA's wel maken rond beginnen. We gunnen ook ook wel wat. Is dat echt slagen? Want waar weer de val en waar gaat hij opvolgen? Hinke Spinder, ja. Ah, ja. Ja, die zit dus nog mijn orde portefeuille van Wenje en Sport. Ah. Dus, en die doet hartstikke goed. En die staat nou echt weer op een lijst. Ja, klopt. Maar dan ben je eruit. En dan ben je vregen om er weer om te komen. En dan ik als listloeker. Ja, voor mijn gevoel ben ik nooit voor het West. Want ik ben altijd actief. Maar net in het beeld van de Rio, zo zeg ik maar even. Nee, klopt. Dus daar had ik gesprekken over van waar wordt dat. Waarom moet het ja zijn? Het is ik vind het een hele mooie eer om als jongere het verhaal van het CDA te mij vertellen. En dat zeg ik nou als de uitdaging. Hoe kunnen we het CDA geluid weer laten resoneren bij de mensen die naar Karspelen. Om mensen weer enthousiast te maken om straks weer op het CDA te mij stemmen. En ik hoop dat ik een beetje energie mij kan brengen om dat te doen. Ja, waar zit het CDA voor in Karspelen? Wat vind je belangrijk? Nou, wat we heel belangrijk vinden is dat het echt dingen van onderop komen. Als ik krijg alweer jet van iets restaureren aan mobiel. Zulke dingen. Het verenigingsleven, het sportverenigingsleven vinden we heel belangrijk. Het mij ook hoort dwan. Een beetje vertrouwen aan onder mensen dat ze mooie dingen kunnen bereiken. En daar wil CDA heel graag in faciliteren. Dat vinden we heel belangrijk. Maar een stukje. Wat is dat dan, faciliteren? Hoe dan? Op wat voor manier we dat willen faciliteren? Nou, misschien een heel mooi voorbeeld is, waar we nou mee bezig zijn, is het sportbeleid. Daar hebben we nou peteren in de Rieën. En daarmee willen we heel graag er is een verschoning in Jilden. Van de opstal gaat nou straks naar de verenigingen. Dat is het idee. En daarvan willen we eigenlijk zeggen van er komt wel straks wel heel veel op het bordje van besturen en vrijwilligers. En daarmee willen we eigenlijk wel mij denken om te zeggen van kunnen we misschien met de gemeente zeggen van kunnen we daar de verzekeringen en zo onderskaren. Of kunnen we juist financiële middelen beschikbaar maken om te faciliteren dat ze dat voor elkaar kunnen krijgen. Om die besturen te ontlasten. Hey, en nou, op dit start is het CDA de grootste partij in Karspelen. Hoeveel zitten hij hem nou? We hebben 6 van de 21. 6 van de 21. Ja. En aan zijn komende verkiezingen aan. Er binnen wat extra partijen bekwamen in Karspelen. Dus, Ian. Ja, de Sociaal-Democraten. Ja, ik zit aan het Forum voor Democratie te denken, maar die weer er vanzelf al. Maar die docht weer op nee mee. Ja, en SDA, dat is eigenlijk, zoals je het een beetje, is eigenlijk misschien voor mijn gevoel wat de orde Partij van de Arbeid. En die is eigenlijk nog bij GroenLinks kwam. Dus qua aantal is er eigenlijk één bijkamer en dat is de BBB. Dus ja, we hebben wel wat versplintering, zoals je het wil. Ja, neem maar de binnen tot waar. De BBB zit er nog net. Die komt erbij. Ja. Nou, en haast SDA. Ja, nou ja, wat ik zei ik. In mijn beeld zit dat een beetje als de oude Partij van de Arbeid. Ja, maar met 12 listen, 12 listen.
Ja, nee, dat klopt. Ja, dat klopt. Alleen nog, mijn gevoel zei wel van dat ze op de orenvoet van de Partij van de Arbeid verder willen, zeg maar. Ja, maar goed, maar wat wel is. Ja. Dus het is meer, er zijn meer partijen die in dezelfde vier vissen. Ja, maar Partij van de Arbeid verdwijnt dan en GroenLinks, dat wordt in. Dus qua aantal bloot het kliek. Maar hoe zegt de verkiezingsmeter dan? Want je wil voor dezelfde grootste blauwe. Dat willen alle partijen wel. Wat onderscheidt je hem nou als van CDA Kasper als GroenLinks, de tweede partij, de FNP, de gemeentebelangen? Wij willen je met de verkiezingscampagne hem echt mee onderscheiden. Nou, we willen onderscheiden. We willen eigenlijk heel graag vooruit. Dat is eigenlijk het verkiezingsprogramma. We willen heel graag vooruit. We hebben maar bezig wie het behoren van wat waardevol is. Hè. We vinden er moet eigenlijk maatschappelijk rendement wezen. Dat vinden we heel wichtig. Dus we zijn heel kritisch naar de financiën en van wat moet er gebeuren. Maar we willen wel altijd in het achterholen horen van, maar wat doet het met de meesten? Is daar een extra waarde te vinden? En juist die grondsbeginselen van het CDA, solidariteit, rentmeesterschap, dat zijn wel echt waarden die bij het CDA passen. En het CDA onderling kunnen meesten soms wel eens wat verschillen. Dat is denk ik de kracht van het CDA, dus die discussies in de fractie. Is daar ruimtevaar? Ja, er is heel veel ruimtevaar. Alleen nog wat u bindt is juist die waarden, hoe we zeggen naar de wereld. En in zo'n fractie, als daar met elkaar praat over bepaalde thema's, is het heel mooi dat mensen soms verschillend denken. Maar dat komt straks misschien eigenlijk op de beste oplossing. Omdat ze al discussie haast in die fractie. Hey, en nou zei je toch correct van, er is binnen het CDA ruimte voor meerdere denkwijzen. Of je maakt er even over. Als je kijkt naar de Rie van Kasper, er komen 2 partijen bij. Kun je hem op Varhorn al zeggen van dat zo'n wel partijen wezen die het bij u passen. Werd wie wel een eventueel college. Ja, ik ga er heel wat op zaak voor u. Ja. Maar eventueel een college mij waarom je willen zoen. Nou ja, Wietke, du hast volgens mij ook in de politiek zitten om te begrijpen dat vooral dat is eigenlijk geen uitspraken hoe doen, want we moeten natuurlijk wachten op wat kiezers zeggen. Maar ik zie maar heel veel partijen wel oorlep om mooie dingen te doen voor Karspelen. Maar ja, daar moest oer praten op dat moment als het een tafel zit van wij maken weer de keuzes en wij gaan we op inzetten als gemeente. Ja, maar ik stuur haast wel in de gaten. Ik stuur een beetje op de PVV en de Forum. Landelijk zeggen we dat net misschien goed accadeert met het CDA. Hij hem daar op Varhorn al een stelling innam. Of zei ze toch van, nou, als leesloeker steen ik hier in dat verkiezingsdebat. Het verkiezingsdebat zit ik altijd hier in om in peteer te gaan. En daarna ik om tafel te praten over wat willen we. Dus je wil dat de PVV, Bigeleaks, had echt wel soms wat orenstandpunten dan het CDA. En misschien ben orenpartijen liggen iets dichter bij ons om daar misschien maar in zee te gaan. Maar we staan altijd hier om te praten. Maar we moeten echt wel reëel wezen dat ze stemmen oors in de rieën. Dan het CDA, echt onze plan. We hebben wie enthousiast toe binnen. Nou, die worden vaak wel eens als enige door die partij chin houden. Dus het is misschien net een logische nee. Maar goed, we zullen zien hoe het uitpakt. Op dit moment is het dat de gemeentebelangen is starten deze periode met 3 zitten. Zijn in je wethouder. En wat er ook is in je zit en de wethouder. Dus het is wel een ingewikkeld verhaal straks. De haast is dus een kans dat die azen net meer die 2 of 3 zitten hebben. En dat er misschien wel een oren coalitie samengesteld wordt. Maar toen je naar voorbeeld van was nou landelijk zoals ik naar een minderheidscoalitie kennen, want we zitten altijd met een meerderheid. Nee, hoe wie er echt in zit, maar nog, wie weet net wat de verkiezingsuitslag is. Nee, maar stel. We willen wel een stabiel bestuur hebben. En dat is mij elkaar oorspraak is mij over welke kant willen we op. Ja, maar dan ken ik maar een programma. Hoe is die een t-shirt? Een reedsprogramma. Een reedsprogramma, ja. Ik ken dat echt. Ja, we hebben bijvoorbeeld deze periode hebben we een bestuursakkoord horen. Ja. Dus hadden we eigenlijk met de partijen om tafel zitten van jouw input. En er is toen de coalitie uitkwam. Alleen nog. We hadden toen zijn van de ChristenUnie hier heel goede punten. Die hebben we toen meegenomen. En die bent toen dus echt in het bestuursakkoord kwamen. Dus het kan wel met meerdere partijen. Alleen nog je moet soms echt wel een coalitie sluiten om
daadkrachtig keuzes te maken. Precies. Nou ja, we jaren de tune al. Ja. Ja, Rink, het gaat echt samen voorbij. We zorgen echt mijn interesse uit naar de campagne van Achterkaspelen. Ik zei ja, Achterkaspelen, hoe het advanced is. En na de uitslag, dan hebben we die graag weer in het programma. Dan kom ik zeker weer. Dan squat je weer de hond op. Ja, dat doe. Hey, bedankt voor die tijd en succes.